Een warm welkom in Haarlem just triomf voor Ine Peter Terpstra. Met goed 24 van zijn dwergpapegaaien wie de tongens die naar België aanreizigen voor het Europees kampioenschap mooiste dwergpapegaai. 140 fokkers die in mei bij 1500 vogels. In verschillende categorieën zijn de beestjes beoordeeld op kleur en uiterlijk. De Haarlemmer helpt bij verschillende papegaaien 9 gouden, 5 zilveren en 5 bronzen medailles. Vraag is hoe het kind dat nou juist de Haarlemmer zo goed is met zijn vogels. Ik ben al dik 30 jaar aan de gang en ja, het lijkt het correct dat het elke keer beter gaat. Nog. Je probeert altijd weer iets beters te fokken en dan wel of naar je kleurtjes die nog net zo volle vak binnen om daar echt die kwaliteit in te krijgen. Het is gewoon een drive die je hebt en daar heb je heel veel plezier uit. Het Europees kampioenschap is het belangrijkste evenement van dwergpapegaaienfokkers. De deelnemers komen van over de hele wereld. Terpstra won prijzen bij de solowedstrijden, maar ik mijn een team dwergpapegaaien. Maar de wildkleur heb ik een team en daar ben ik zelf heel erg van overtuigd dat dat gewoon een hele goede winnen. En die zoek ik insturen. En ik zoek een oorteam zoek eigenlijk net insturen omdat de ruimte in de auto wat beperkt weer. Want daar kreeg ik nog wat van per oor. Meestal heb ik wat mooi en van mijn neefje. En dus, maar we hadden toch een ruimte creëren om toch dat aqua-team echt mooi te nemen. We krijgen beide goud, ze worden beide groepswinnaar en dan komen ze het channelkoord te staan voor het algemeen Europees kampioenschap. Dus er wordt een wedstrijd tussen mijn vogels en eigenlijk het team waar ik van dacht dat die het net winnen zouden, die wonnen het. Riek we Terpstra er net van. De papegaaien niet maar elkaar 50 kilo voer in de weken. En de weerde van de prijswinnende vogels werd ik net heger. Maar Terpstra docht het mijn leefde. Het is trouwens net voor het eerst dat de Haarlemmer in de prijzen vallen is. Verleden jaar en in 2000 was Terpstra ook al Europees kampioen.